Hallo, het is een spannende dag. Ik sta hier in mijn geliefde Gent aan de one and only Boekentoren. En vandaag krijg ik de unieke kans van Universiteit Gent om hier vrij rond te lopen. Maar niet alleen natuurlijk. Ik krijg geweldige begeleiding van de enige echte hoofdbibliothecaris van de Boekentoren, Dries Moreens. Dag Joris. Dag Dries. Welkom. Merci voor de unieke kans. Ik vind het heel spannend. Zullen we eens naar binnen gaan? Absoluut. Wauw, de eerste stappen, Dries. Dit is hem dus, de inkomhal. Ja. Want het is een beetje, de Boekentoren is toch een beetje zoals het Walt Disney kasteel. Hè? Zo, iedereen weet wel hoe dat eruit ziet van buiten, maar bijna niemand weet hoe dat er van binnen uitziet. Waarom is een Boekentoren eigenlijk ooit gebouwd? De collecties hebben meer dan 100 jaar in een vochtig kloostertje gezeten aan de Boudeloe. Ja. En dan was er echt nood aan een goede plek. En Van de Velde is met dit idee gekomen. Een toren vol boeken, een echt grote boekenkast. En dan de rest van de ruimte is eigenlijk voor de mensen om te komen gebruiken. Als ik vroeger naar de bibliotheek ging, dan moest ik eerst zo in het fichebakjes kijken van of dat een boek er was. Ik zie hier nu, anno 2021, weinig fichebakken. Ja, die zijn weg. Dat was echt een veld met van die bruin-beige fichebakken, zo redelijk hoog. Miljoenen fiches. Maar die zijn allemaal gedigitaliseerd. Maar hier is de gewijde stilte. Dat is wat te luid. Hier komen studenten gewoon studeren. Ja. Ja. Of materiaal, boeken lezen, materiaal raadplegen. Maar niet alleen studenten, onderzoekers. Iedereen in de stad is welkom om... Dus ik mag ook binnenkomen? Ja, absoluut. Op de plannen van Van de Velde staat dit ingekleurd als de periodiekenzaal. Een plek eigenlijk voor tijdschriften. Dat staat hier eigenlijk vol met tijdschriften? Dat staat vol met tijdschriften. En hoeveel in totaal? Er waren hier 500 vakjes en dat was het idee. In de jaren 30 kon je met die 500 vakjes zowel het hele kennisgebied overzien. Vandaag hebben we meer dan 100.000 abonnementen. Dries, ik wil niet lastig doen. Ik vind het prachtig, hè? Maar ik zie heel weinig boeken in de Boekentoren. Die zitten dan ook in ons depot. Hè. Ja, wel, dus daar wil ik echt ook nog eens een blik op werpen. Hier mag eigenlijk normaal niemand komen buiten het personeel. Klopt. Sesam, open nu. Voilà. Wij zijn op zoek naar boeken. Oké, we zijn hier dus in het Walhalla van de Boekentoren. Het depot met de collectie. Dit is hem dus, hè, Dries? Ja. Dit is dus alles wat er hier voorhanden is, hè? Pour choisir une carrière. Voilà. Dat is speciaal voor mij eigenlijk. Kijk, het is niet voor niks dat dat eruit haalt. Maar dat moet toch bewaard blijven, anders vergaat dat toch? Ja. Doorheen het hele jaar beweegt eigenlijk de vochtigheidsgraad maar nooit meer dan 2%. Dus je zegt ook een boek klimaat. Ja. Hier is echt een boekenklimaat. Amai. En we zitten ook onder de grond, zodat je dat met weinig energie Ja. wel dat klimaat kunnen onderhouden. Wat moet ik mij voorstellen bij die collectie? Hoe groot is die collectie? Hoeveel boeken staan hier? 37 kilometer rekken. Kilometer zelfs. Kilometers, ja. In de Boekentoren komen 24 kilometer rekken. Dus samen hebben we een dikke 60 kilometer. De Belgische kust aan boeken. Gewoon legplankjes. Ja. Zalig. Ja. Allee, ongelooflijk. Dat zit zo in elkaar dat mensen een bestelling doen. Ja. En dan gaan mensen zoals meneer, die is dan een bestelling aan het verzamelen. Ja. Al die boeken staan nu in het depot, zitten nu hier. Ja. Die kwamen van de toren. En wat zit er nu in de toren dan? Nu is de toren leeg. Hij Oké. staat klaar om te vullen. Allemaal nieuwe boekenrekken staan klaar. En vanaf midden oktober beginnen we volop te vullen. Maar nu staat hij leeg. Nu staat hij nog helemaal Oké, leeg. maar dat wil ik wel zien. Voilà. Zullen we eens gaan kijken? Zeker. Hier kom je terecht als je zo'n stuk hebt opgevraagd en dat je het echt wil inkijken. Notities maken, excerperen, inhoudstafels maken, er wordt van alles mee gedaan. Dat is de graduale van het Dominicaner klooster hier in Gent. Oké, dat is van die dingen. Dat is om te zingen. Wow. Ja, wat? Moet er iemand nog een boekenrek hebben? Dit zijn ze dus. Hier staan ze klaar. Dit Ja. is een boekenverdieping. Oké, maar dus voorlopig staat dat nog leeg. Want wat is uiteindelijk de bedoeling dan? Maar in bijna alle gebouwen van UNIF zitten eigenlijk nog boeken te wachten om naar hier te komen. Een simpele rekensom doet mij vermoeden dat er hier nog een verdieping hoger is. Dus we zitten op de 19e. Er is nog een 20e. Ja, en dat gaat een schoon uitzicht zijn. Maar ja.
Fenomenaal is dit. Wat een ruimte. Dat is een balzaal eigenlijk. Ja, of een tempel. Of het idee was om een soort van schrijn te maken, iets om het mooiste van de collectie te laten zien, of het mooiste van UGent te laten zien. Ja. En dat gaan we nu toch opnieuw doen, als er een medaille uitgereikt wordt of een buitenlandse delegatie, dan gaan we de mensen natuurlijk naar hier brengen. Ja, dat is wel de bedoeling dan. Ja. Want voor de rest heeft deze plek eigenlijk weinig functie. Het is een plek om een uitzicht en een van de belangrijkste elementen van het uitzicht is dan dat je kan kijken naar de stad en eigenlijk wel kan neerkijken op de kathedraal. Dus vanuit het idee, de wetenschap kijkt en overschouwt de dingen. Ja. Ik moet zeggen, Dries, dat was wel echt een ongelooflijke tocht. En dan hier komen, dat is echt voor mij het absolute meesterwerk. Het is een soort sluitstuk van een ongelooflijk gebouw, vind ik. Dikke merci voor uw generositeit. Doet dat goed, hè? Succes, hè? Fenomenaal.